Zaanstreek Noord heeft langs de Zaan een rijke industriehistorie met Brokking, de veevoederfabriek tegen West-Knollendam aan. In 1858 begon op een steenworp afstand de bouw van de meelfabriek van West-Zaanenlaan. Veel Zaankanters hebben hier gewerkt. Sinds de oprichting groeide het terrein uit van een reeks molens aan de Zaan tot een kenmerkend industrieel complex met een mix van monumentale en nieuwe gebouwen. Zoals pakhuizen en grootschalige silo's die hoog boven het vlakke landschap uitstaken. Tot op heden staat dit bekend als Meneba. De afgelopen 4 jaar is veevoederfabriek Brokking vervangen voor een karaktervolle wijk met een diversiteit aan woningen. Van villa's aan het water tot aan appartementen in pakhuisstijl onder de naam Brokking aan de Zaan. Nu gaat Meneba een nieuwe tijdfase in en wordt deze ontwikkeld tot een inspirerende woon- en werkomgeving op een unieke locatie aan de Zaan, het Zaankwartier. De sloopwerkzaamheden zijn al in volle gang. Hoewel er delen van het gebied worden gesloopt, worden de typische blikvangers van het industriële complex behouden. Denk aan de oude vlijt uit 1898, de nieuwe vlijt uit 1911 en een deel van de ketelhuizen en machinekamer en de silo Amerika. Rondom deze iconen verrijst een nieuwe woon-werkwijk met 680 woningen, waarvan 30% sociale huur, 10% betaalbare koopwoningen, BKZ, en 60% midden- en vrije sectorwoningen. Ook komen er 50 zorgwoningen en is er ruimte voor commerciële en maatschappelijke voorzieningen. U kunt voor de laatste informatie over de plannen en de woningen terecht op de website www.zaankwartier.nl.